Ik ben toch sinds mijn 18e ben ik aan het werk in het bedrijf. Ik ben nu 29, dus 11 jaar toch in het bedrijf werkzaam. En ik heb het eigenlijk nooit getwijfeld om het niet te doen. Vanaf het begin af aan heb ik het heel leuk gevonden. De vervoerswereld, de reiswereld, voornamelijk het reizen op zich. Ja. Dat is toch echt een van mijn dingen waar ik het altijd voor gedaan heb. Ik heb ook heel veel mogen zien van de wereld door mijn werk, gelukkig. En ik heb nooit getwijfeld voor iets anders te gaan doen. Uiteraard roept ieder ondernemer wel eens, waar ben ik aan begonnen? Ja. Dat kent iedere ondernemer wel, maar uiteindelijk als je aan het einde van de maand iedereen, al je medewerkers weer gelukkig kan maken met hun salaris, zou ik het zo zeggen, en heel veel tevreden klanten hebt, dan doe je het daar toch voor. Precies. Ja, dus het is eigenlijk een natuurlijke samenloop. Het was zo dat ons bedrijf enorm veranderd is, ook gegroeid de afgelopen jaren. We hebben een overname gedaan in 2011, toen werd ons bedrijf al een stapje groter. We gingen steeds meer een diversiteit en vervoer doen, maar ook een reizen organiseren. Waardoor eigenlijk mijn vader een beetje onbekend raakte met zijn klantenpakket. En wat was het vroeger? Nou, vroeger was het voornamelijk meerdaagse vakantiereizen onder onze eigen touroperator het Zuiden. Ja. En daarnaast het werknemersvervoer voor onder andere Netcar toentertijd. En het bedrijf is eigenlijk de laatste 5 jaar zo enorm veranderd. Goed, we zijn van 20 medewerkers, zeg maar, zijn we nu uitgegroeid naar bijna 100 medewerkers. Dus het is wel een behoorlijke verandering. Aan een bepaald moment moet je dan ook gewoon zeggen van nou, nu ga ik het zelf verder doen, want je mag geen vreemde zijn in je eigen bedrijf natuurlijk. Dat is niet de bedoeling. Dit is echt toch wel vanuit mij gekomen. Wij werden benaderd door een Chinese touroperator of wij voor hun wouden rijden. Wij reden al voor hun via een andere grote reisorganisatie uit Engeland. Maar goed, de Chinese markt is ook veranderd en die willen ook direct zaken doen met de lokale ondernemers. Ja. En van daaruit eigenlijk zijn we de eerste keer direct gaan samenwerken met China en zijn we daarin gerold, hebben een lokale zakenpartner gezocht die wat onze belangen behartigt in China. En zo zijn we in die enorme groeimarkt gestapt en worden we nu steeds groter daar ook in. Waar het ligt echt nog wel een groeiperspectief voor ons bedrijf de komende jaren. Ja. Ja, nou, die groei zou groter kunnen zijn geweest. Alleen wij liggen hier natuurlijk in deze regio liggen wij zeer centraal. Wij liggen hier vlakbij Amsterdam. Op zich voor een Chinees liggen wij op 2 uur van Amsterdam. Dat is kortbij, dat is om de hoek. Maar ook vlakbij Frankfurt, Düsseldorf, Keulen, Brussel, Luxemburg. Ja. En net door die centrale ligging kunnen wij heel makkelijk starten vanuit allemaal die luchthavens. Als ik in Amsterdam zou zitten, zou ik enkel Amsterdam kunnen bedienen en moeilijker alle andere luchthavens. Maar nu kunnen we gewoon heel veel grote internationale luchthavens bedienen, wat binnen 2 uur rijafstand liggen. Dus eigenlijk door onze unieke ligging in het hart van Europa hebben wij de Chinezen kunnen overtuigen om met ons samen te werken. Dus voor jou is Limburg eigenlijk de perfecte uitvalsbasis? Ja, wij zien Limburg echt als een heel centrale plek van waar wij onze klanten kunnen bedienen, regionaal en Europees eigenlijk, ja. Nou ja, toch, daar doe ik het nog wel, toch eigenlijk wel op het moment dat ik een nieuwe opdrachtgever binnenhaal, die natuurlijk behoorlijk wat omzet oplevert voor ons bedrijf, maar ook die wat voornamelijk internationaal actief is. Ik denk dat daar voor ons echt de kans ligt. Dus wat ik echt heel gaaf vind is gewoon internationaal zaken doen. Ja. En dan voornamelijk onder andere China, Amerika, India, waar we ook gewoon klanten hebben zitten om daar gewoon een mooie opdracht binnen te halen. En voornamelijk ook de mensen te ontzorgen dan vervolgens, want voor hun is Europa ver weg en ver van hun bedshow, zeg maar. Ja. En dat wij dat stukje weer bereikbaarheid, mobiliteit oplossen. En dat dan de klant uiteindelijk ook tevreden is. Ja. Nou ja, onze moederbedrijf die was eigenlijk een aantal maanden geleden. Wij zijn ook een van de grootste leveranciers van NATO in Bronsum onder andere, in Geilenkirchen. Daar waren wij de winnaar van een grote aanbesteding van schoolvervoer. En toen konden wij eigenlijk kiezen van wij gaan ons eigen bedrijf enorm uitbreiden, dus met extra voertuigen en extra personeel. Of wij gaan inhuren bij andere partijen. En toen hebben wij eigenlijk gekozen voor nog een keer een vergrotingsslag te doen, dus eigen voertuigen aan te schaffen
extra personeel in dienst te nemen. Dan heb je toch wel over behoorlijke investeringen van die wat in de miljoenen lopen. Plus het hele risico van personeel. Er moesten 50 personeelsleden bij dit jaar. En daar heb je dan wel een aantal slapeloze nachten van, ja, wil ik dat wel? Het gaat nu ook goed. Wil ik die extra verantwoordelijkheid over allemaal die mensen, de risico's van allemaal die voertuigen, want die moeten natuurlijk ook ander werk doen dan alleen maar dat stukje. Dus wil ik nog een keer groter worden, wil ik mijn organisatie zodoende veranderen tot we dan nog altijd succesvol zijn. Want groot zijn hoeft niet altijd te betekenen dat je succesvol bent. En voornamelijk daarvan heb ik wel een aantal slapeloze nachten gehad, ja. Maar toch, ja gezegd. We hebben het toch gedaan en ik moet zeggen, we zijn een aantal weken bezig. Het gaat heel erg goed. Je loopt natuurlijk altijd tegen een aantal dingen aan als je opschaalt in je bedrijf. Maar ik denk dat we hebben een heel goed aansturend team zitten bij ons op kantoor in Valkenburg. Die wat het ook heel goed in handen hebben. We schakelen snel, we zitten kort op onze mensen. Ik denk dat ook wel een van de voordelen is van een familiebedrijf. Je investeert niet alleen uiteraard in je wagenpark, maar ook in je eigen mensen. En je wilt ze binden aan je. Hè. Voornamelijk daar met personeel wil je binden aan je. En een lange termijnvisie heb je, want je kijkt niet naar resultaat dit jaar of volgend jaar, maar we kijken echt enkele jaren vooruit. Het lukt de ene week beter dan de andere week. Ik moet zeggen, we hebben mijn partner is ook actief in ons bedrijf. We hebben net een kleine, wat 7 maanden is, een dochter. Dus ja, je leven staat dan op zijn kop. Je neemt een bedrijf over, je krijgt een kind. En je hebt nog een keer een opschaling erbij van je bedrijf. Dus alles kwam eigenlijk tegelijk dit jaar. Dus de balans vinden is moeilijk erin. En dan denk ik dat de meeste ondernemers dat wel herkennen. Dan staat toch, het wordt nooit gezegd, maar je zaak staat dan gewoon op 1. Ja. Want dat kun je niet laten schieten. Je zal je bedrijf moeten runnen. Ja. Door weer en wind heen, zeg maar. En ook als het druk is, ja, dan die telefoon die blijft gaan. Je zult je mensen moeten plannen. Dus de balans vinden is dan wel lastiger. Moet ik wel zeggen, we hebben een enorm goed team zitten qua planners en qua operationele managers die wat het perfect aansturen bij ons. Dus daar word ik ook door ontlast. Maar uiteindelijk ben je als ondernemer, wil je toch van alles op de hoogte zijn en wil je kort op je mensen en kort op je opdrachten zitten. Zo werkt het in een familiebedrijf denk ik wel. Dat is een heel simpel antwoord, dat is personeel. Ja? We hebben echt een zwaar personeelstekort aan buschauffeurs, touringcarchauffeurs zoals wij ze noemen dan. Er zijn heel weinig jonge mensen die die opleiding volgen, die wat nog touringcarchauffeur willen worden. Is het een uitstervend beroep, om het helemaal zwart-wit te schetsen? Ja, het is echt een uitstervend beroep. Voornamelijk de flexibiliteit wat je moet hebben en de onregelmatigheid. We werken toch in een seizoenspatroon waarin het 8 maanden heel druk is en 4 maanden iets rustiger. En in die 8 maanden wordt gewoon keihard gewerkt door onze mensen. Maar ook heel onregelmatig gewerkt. Je weet nooit een week van tevoren nog vaak niet wat je de week daarna moet doen. Het kan zijn dat je in Ierland zit, het kan zijn dat je in Noorwegen zit, het kan ook zijn dat je hier in de buurt bent aan het rijden. Dat komt voor. En we merken dat voornamelijk de jongere mensen daar wel een probleem mee hebben. Ja. Nou, dat is een hele goede. Welke tips zou je meenemen? Ik zeg altijd, ondernemen is vooruitzien. Dus weet goed wat je wil doen. Doe goed onderzoek naar. Zijn er kansen? Nou goed, de meesten zien die uiteraard wel. Maar een goed businessplan, spreek met mensen uit de zakenwereld, zou ik het zo zeggen. Met accountants, maar ook met andere ondernemers, andere jonge ondernemers. Weet welke valkuil er zijn, waar je tegenaan kunt lopen. Maar ik zou vooral toch wel het ondernemen ook enthousiasmeren, want het is gewoon hartstikke leuk voor te doen. Maar doe het wel op een manier dat je wel goed geïnformeerd bent over wat je wil doen. Want risico's die zijn er al genoeg in het leven. En je moet niet je stabiele, geregelde leven opgeven voor een leven als ondernemer als er weinig kansen zijn.